We kunnen ze alweer weken eten. Maar een van de hoogtepunten van het aspergeseizoen is vandaag de Nationale Aspergepartij. In Amsterdam is die. En op dat feestje wordt de gouden asperge uitgereikt aan een Limburger die onze provincie en de rest van het land promoot. En dit zijn een paar eerdere winnaars van die gouden asperge. Oud-minister Maxime Verhagen uit Maastricht, Wart Vleugels, hij is voormalig directeur van Q-Park, hotelier Camille Oostwegel en onze eigen Jo Korteraad. Die laatste die is er vandaag ook bij in Amsterdam, maar dan weer gewoon als verslaggever. En de grote vraag is natuurlijk wie dit jaar in het zonnetje wordt gezet daar. Jo, wie is de gelukkige daar? Ja, het gaat hier altijd om de prijs van de verbinder. Degene die Limburg het beste kan verbinden met de rest van het land. En dat hebben we gevraagd aan de voorzitter van de organisatie en ook aan de winnaar. Nou, de gouden asperge reiken we ieder jaar uit voor de meest verbindende Limburger. De gouverneur Theo Bovens is bij uitstek een verbinder. Het is iemand die echt boven de partijen staat en heel veel doet voor Limburg. Ja, de gouden asperge en dan uitgereikt op een party hier in Amsterdam. Met eigenlijk de achtergrond van verbindingen leggen. Niet alleen binnen Limburg, maar ook tussen Limburg en dit, zeg maar de Randstad. Ik vind het een heel mooie onderscheiding. Ja, en de asperge is een soort diplomatiek middel, zal ik maar zeggen. Ja, het is eigenlijk een manier om met elkaar in gesprek te komen over de asperge, het witte goud, over de kwaliteit van de culinaire dingen die in Limburg zijn. Maar dat is maar de start om vervolgens de verband te verdiepen en te verbeteren. Ja, Jo, de organisatie is in handen van de Nationale Aspergepartij. Het is geen politieke partij, zo klinkt het wel bijna. Ik zie wel een hoop politici daar bij jou, hè? Ja, een hoop. Nou ja, dat valt wel mee. Er zijn wel wat politici, hè? Zoals ook de ex-minister Maxime Verhagen. Maar een trouwe klant hier ook is Theo Hiddema. Nog altijd advocaat, maar toch ook Tweede Kamerlid. Ja, absoluut. Ja, nogal. Vergeet dat niet te melden. U bent hier niet weg te slaan. Hoopt u ooit zelf die onderscheiding te krijgen? Nou, de eerste vraag die bij me opkomt is: waarom ben ik geen gouverneur? Oh, ik dacht dat u al blij zou zijn met de gouden asperge. Nou, de ene eer naar de ander valt die man te beurt. Hij is nu, wegens zijn verbindende kwaliteiten, heeft hij een gouden asperge gekregen. Nou, ik word weer gepasseerd. Als iemand verbindend bezig is, ben ik het wel. Ik woon in Maastricht en ik woon in Amsterdam. Dat hebben we gelezen. En je weet, Maastricht is een hogere beschaving toch in de evolutie dan de Amsterdammer. Dus ik probeer de Limburgse beschaving naar Amsterdam toe te brengen. Nog één vraagje. Hebt u nog iets gehoord van de onderhandelingen in het provinciehuis in Maastricht? Komt het Forum in de coalitie in Limburg erbij? Of weet u dat ook niet vanuit de Tweede Kamer? Vanuit de Tweede Kamer kom ik niks aan de weet. Want dat is nu allemaal achterkamertjespolitiek. Het kartel is volop in de weer. Dat kan ook, want het is reces. Maar jullie zijn nog in de race? Geen idee. Geen idee. Als ze ons niet nemen, zullen ze ervan lusten. Ooit krijgen ze een keer koekie van eigen deeg. Ik zou zeggen, als ze slim zijn, doe het nou maar. Eerst natuurlijk geen koekie, maar een asperge daar. Jo, veel plezier nog. Aansmakelijk.